Het voetbalseizoen wordt na de zomer in Altena geopend met de nieuwe Altena Cup. Ongeveer 400 vrouwen en mannen en ruim 2500 kinderen gaan op 24 augustus strijden om de felbegeerde eerste plaats. De Altena Cup is eigenlijk een vervolg op de Aalburg Cup. Al 46 jaar hebben we de Aalburg Cup gehad en vanaf 1 januari hebben we de nieuwe gemeente Altena. En toen dachten wij van het evenement kan en mag groter, dus laten we een Altena Cup gaan organiseren. En hoe reageerden de verenigingen die nog niet in de gemeente Aalburg zaten daarop? Die waren eigenlijk wel heel erg positief. Het was altijd wel weer even afwachten, maar het begin was dat we ze gepolst hadden of ze mee wilden doen. En iedereen reageerde enthousiast daarop. Op dinsdag 20 augustus worden op de sportpark in Altena bij de senioren de voorrondes gespeeld. We spelen twee helften op een avond van 3 kwartier, alleen tegen 2 verschillende tegenstanders. En dat doen we natuurlijk op zaterdag ook, waardoor ze dus eigenlijk 2 volledige wedstrijden hebben, 2 keer 90 minuten, wat goed past in de voorbereiding van een eerste elftal. Dus zo zijn ze eigenlijk uitermate goed voorbereid om tegen die club nogmaals op het veld te verschijnen. Ja, precies. Dan kunnen ze compleet aan de beker en aan de competitie beginnen. En dan komt er uiteindelijk een winnaar uit. Met die winnaar, daar gaat ook nog iets speciaals mee gebeuren. Die krijgt natuurlijk de wisselbeker, die ze dus jaarlijks mogen verdedigen. Maar om ook iets extra's te kunnen bieden aan de vereniging, hebben we eigenlijk bedacht dat er een regio-team moet komen dadelijk van alle 13 clubs. Er wordt ook geselecteerd, spelers voor gescout, nagekeken. En dat gaat Philip de Haan dan doen, samen met nog een aantal andere mensen. En die krijgen eigenlijk de organisatie om straks in juni, juli, in voorbereiding, einde van het seizoen, een wedstrijd te organiseren tegen een BVO. En dat trekt natuurlijk best wel het publiek. En van daaruit is het ook goed voor de club, kantineopbrengsten, et cetera. Maar de Altena Cup is meer dan alleen voetbal. Onze slogan is sportief, bewegen, gezond, leven. En hoe zijn we daar zo op gekomen? Toen wij aanklopten bij Rabobank Altena Bommelerwaard met het verzoek om hoofdsponsor te worden. Dan zei de directeur tegen me, Kees, voetbaltoernooitjes sponsoren, dat doen we niet. Dus je moet er wel wat bij bedenken. Daar hebben we 2 partners hebben we daarvoor gevonden die ons gaan sponsoren. Enfin, het is eigenlijk een maatschappelijke partner. Die gaan op alle complexe vegetarische producten beschikbaar stellen. Daar komt ook de bekende appelmoes bij zonder suiker. En zo hebben we een aantal maatschappelijke partners aan ons kunnen binden. En wat proberen jullie als Altena Cup daar dan mee te bereiken? Nou, een van de dingen die we willen bereiken is de zogenaamde gezondere sportkantine. Dat is een landelijk initiatief. En wat wij willen is bij al die 13 clubs daar een team op afsturen om die gezondere kantine te maken. Dan wordt dus eindelijk alle kroketten uit de kantine? Dat klopt. Dus zaterdag, en dat geldt voor alle 9, voor alle 10 complexen, worden er geen kroketten en hamburgers frikandellen verkocht, maar wel die vegetarische producten. Er wordt vanuit GGD West-Brabant wordt er ook een plan bij alle clubs neergelegd om tot een rookvrije accommodatie te komen. Beginnen we dus zaterdag mee. En we hebben nog een hele bijzondere, dat wordt best wel een spannende. Op zaterdagmiddag bij GRC wordt er tot 4 uur geen alcoholische drank geschonken. En wanneer heb je nu aan het einde van het evenement een goed gevoel? Wij hebben aan het einde van het evenement een goed gevoel als een aantal belangrijke dingen die ook bij voetballen horen. Respect voor voetbal. Als het publiek en de voetballers, de deelnemers, ook zien dat er meer is dan voetbal alleen. En dat ook gedragen gaat worden bij alle 13 verenigingen in Altena. De Altena Cup start op dinsdag 20 augustus met de voorrondes. De finale dag is op zaterdag 24 augustus. Voor het complete programma kijk je op www.altenacup.nl.